Goedemiddag, dit is het NOS Journaal in makkelijke taal en ik ben Jeroen Overbeek. In dit journaal gaat het over criminelen die gegevens van politieagenten hebben gestolen. We vertellen waarom sommige middelen om sterker te worden gevaarlijk zijn voor je gezondheid. En het gaat over een groot feest in Leiden en waarom dat wordt gevierd. Van bijna alle politiemedewerkers zijn contactgegevens gestolen door criminelen. Ze braken in computers van de politie. Nu is bekend dat die criminelen voor een ander land werkten. Volgens de politie zijn de namen en e-mailadressen van bijna alle medewerkers gestolen. Dat zijn 65.000 mensen. En van sommigen zijn ook telefoonnummers gestolen. De criminelen deden dat via een nep-website die precies op de website van de politie lijkt. Medewerkers vulden daar allerlei gegevens in en die kwamen dus bij de criminelen terecht. Medewerkers van de politie maken zich veel zorgen. Ze zijn bang dat de criminelen hun gegevens misbruiken en bijvoorbeeld uitvinden waar ze wonen. Dat vertelt iemand van de vakbond. Vooral de medewerkers die in het verleden ook al bijvoorbeeld zijn bedreigd of opgezocht op hun woonadres. Ja, deze mensen maken zich extra zorgen van, goh, wat doet dit met mijn veiligheid? De criminelen werkten voor een ander land. Welk land weten we niet. Maar een ander land kan heel veel doen met informatie van Nederlandse politieagenten. Een deskundige legt dat uit. Dit gaat over spionage waarschijnlijk. Zou je kunnen voorstellen dat het interessant is om te weten bijvoorbeeld hoe groot politieteams zijn, hoeveel mensen er eigenlijk werken aan het opsporen van bepaalde boeven. En dat geeft ook inzicht in welke dingen de Nederlandse politie bijvoorbeeld niet kan doen, omdat ze daar dan geen tijd meer voor hebben. De politiemedewerkers letten voorlopig extra goed op waar ze hun gegevens invullen. Ook wordt er gekeken hoe de computers beter beveiligd kunnen worden. U kijkt naar het journaal in makkelijke taal. We gaan verder over doping. Sporters gebruiken doping om hun spieren sterker te maken. En die sporters lopen daarbij meer risico voor hun gezondheid dan gedacht. In Nederland gebruiken bijna 500.000 sporters doping. Meestal mannen die sporten in sportscholen. Zoals Jan Willem. Hij gebruikt al jaren doping. Mijn eerste keer was 10 jaar geleden. Ja, herstel gaat vlotter, je wordt wat sterker. Dus ja, eigenlijk alle effecten die je wil voelen van krachttraining worden versterkt. Middelen die dan vaak worden gebruikt heten anabole steroïden. Anabole steroïden lijken op een stof die het lichaam zelf ook maakt. Die stof zorgt voor spiergroei. Het gebruik van doping kan slecht zijn voor de gezondheid. Als je doping gebruikt, dan kun je last krijgen van hartfalen. Het hart pompt minder goed, waardoor minder zuurstof in het lichaam komt. Je kunt ook huidproblemen krijgen door doping. Iemand krijgt puisten of ontstekingen van de huid. Of mensen krijgen een depressie. Ze kunnen er somber van worden. En er is het risico op hersenschade. Zo laat nieuw onderzoek zien dat de hersenen kleiner kunnen worden. Vaak weten mensen die de doping gebruiken zelf ook dat het slecht is voor de gezondheid. Toch blijven ze het gebruiken, zoals Jan Willem. Je hebt gewoon doelen die, ja, daar maak je offers voor. Dat zie je eigenlijk bij alle topsporten wel, dat hoe extremer je doelen, hoe meer hulpmiddelen erbij gebruikt worden. Onderzoeken voor mijn hart en dat soort dingen laat ik ook gewoon met regelmaat doen. En daarmee hou ik wel aardig goed in beeld wat de ontwikkelingen zijn. En als die echt doorslaan naar een verkeerd iets, dan zou ik mijn gedrag moeten veranderen. Vandaag is het precies 450 jaar geleden dat de stad Leiden werd bevrijd van de Spanjaarden. Deze bevrijding heet het Leidens Ontzet. Dat wordt vandaag gevierd. 3, 2, 1.
Het Leidensontzet is een belangrijk moment in de Nederlandse geschiedenis. Lang geleden was Nederland in oorlog met Spanje. De Spanjaarden waren toen de baas in Nederland. Ze wilden Leiden ook veroveren en omsingelden de stad. Een groep Nederlandse strijders wilde Leiden bevrijden en braken dijken door om dat te doen. Door het water kwam het gebied rond Leiden onder water te staan. De Spanjaarden trokken zich terug vanwege het hoge water, waardoor Leiden werd bevrijd. Het Leidensontzet wordt elk jaar gevierd op 3 oktober. In de hele stad wordt feest gevierd, met tradities en er is een herdenking. Bij het Leidensontzet hoort ook speciaal eten, haring en wittebrood. Dat was het eerste dat de inwoners van Leiden kregen van hun bevrijders. Veel mensen staan nu vroeg in de rij om dat op te halen. Hoe laat bent u opgestaan? 6 uur. En wat komt u doen? Ik kom haring halen en wittebrood. Hoe laat bent u opgestaan? 5 uur. En wat gaat u hier doen? Haring en wittebrood halen. Ja, hoort er gewoon bij. Als je in Leiden woont, dan moet je hier natuurlijk aansluiten. Zo hoort het gewoon. Kijk, deze jongens die worden opgehaald door alle Leidenaren en dat delen wij uit. Ja, het is hartstikke leuk en gezellig. Wat maakt het zo bijzonder, dit? Nou, gewoon de tijd dat je toch onder de mensen weer bent. Ja, ik vind het ook gewoon heel gezellig. Ja, dat is het ook. En dan nog het weer. Vanavond is er weinig bewolking. Het koelt snel af tot 9 graden. Morgen wordt een mooie dag. Er is veel zon, weinig wind en het wordt zo'n 16 graden. In dit journaal ging het over criminelen die veel gegevens van politieagenten hebben gestolen. We vertelden waarom het gebruik van doping gevaarlijk is voor je gezondheid. En het ging over het Leidensontzet dat 450 jaar geleden was. Dat was het voor het nu. Morgen is er weer een NOS-journaal in makkelijke taal om 5 uur. Tot dan!